Liefste vriendinnen en vrienden, liefste dappere leeuwen en leeuwinnen, Gino terug van Friends for Truth. Vandaag zou ik jullie even willen meenemen, meeluisteren naar een korte video van Ilona van Ware Kracht, waar ze ingaat op de energie die er op dit moment speelt. Ze heeft het gedaan in het Engels, dus ik ga hier en daar bepaalde kleinigheden bij aanvullen, zoals ik weet van mij. Hier gaan we. Ik zal het scherm delen met Ilona. Voilà, hier is Ilona. Hello, my name is Ilona. In this video, I just want to talk a little bit about a video I saw this morning. I'm not sure if it's still on YouTube, but it's very possible that's already been taken down. It was a video from David Nino Rodriguez with staan. Eerst en vooral mensen, ik heb dus een aparte video gemaakt over dat interview van David Nino Rodriguez met Sabin. Een enorme aanrader, mensen, als u nog niet wist gaan kijken bent, ga gaan kijken. Ik heb bepaalde stukken eruit gelaten, dus het is niet het volledige interview, alhoewel nog een groot gedeelte ervan, de stukken dat ik interessant vond om te doen en te laten weten aan jullie. Dus wat als je hiervan spreekt, in feite, dat interview staat voor een groot gedeelte met mijn opinie erbij, ook online. Dus jullie kunnen dat filmpje gaan bekijken, mensen. Very interesting video. But I truly admire David's patience with Juan, because he is, to me, a bit exhausting, because he's really just meandering. And ik heb het ook gezegd in mijn filmpje, dus Juan Sabin inderdaad gebruikt heel veel beelden in feite, dat hij jou laat nadenken en laat bepaalde zaken zien. Hij gebruikt ook bijbelse verhalen, hij gebruikt andere verhalen in feite om duidelijk te maken wat hij naar voren brengt. En inderdaad, hij heeft dan soms de neiging om daar heel lang op door te gaan. Dus ik begrijp wat als ze hier zegt. Als ze zegt, ik moet David Nino Rodriguez bewonderen dat hij dat zo lang kan volhouden met Juan Sabin. Maar goed, het is toch de moeite om te luisteren naar Juan Sabin, want hij vertelt dus echt wel dingen die dan inderdaad toepasselijk zijn, maar hij gebruikt gewoon ander beeldmateriaal daarvoor. All these stories, and they're beautiful stories, and they do hold truth there, of course, connected to what he's trying to say, but it's just, I personally prefer someone who just gets to the point, and he was talking about a lot of historical events in the USA politics, and I think that is important, that we do look at the history, and also understand what went wrong, because we need to know. Ze zeggen altijd, geschiedenis herhaalt zich, dat is waar. Maar dat is vooral waar omdat we er eigenlijk nooit iets aan gedaan hebben. Nu, we wisten niet dat de kabal natuurlijk al duizenden jaren de oorlogen creëert en zo verder. Dus we waren eigenlijk niet op de hoogte, maar nu zijn we wel op de hoogte. Dus nu moeten we eigenlijk zorgen dat we complete breuk maken met de geschiedenis. En eigenlijk nu ingaan in de nieuwe, wondere, prachtige wereld die nu gaat gecreëerd worden na de oorlog. En dus in feite, de geschiedenis zal zich in feite niet meer herhalen nu. Want we gaan hem echt doorbreken. Dus bepaalde mensen, kinderen worden mishandeld of verkracht door hun ouders. En dan doen ze hetzelfde met hun kinderen. Nee, het is niet omdat je ouders iets gedaan hebben bij jou, dat je datzelfde moet eigenlijk gaan transponeren en hetzelfde moet gaan doen. Nee, je moet dat doorbreken. Dat is belangrijk dat je de kracht hebt om te doorbreken. En nu gaan we effectief de geschiedenis doorbreken en gaan we naar een heel andere wereld, mensen. Dus de geschiedenis herhaalt zich, ja, omdat we eigenlijk geen moeite doen om erbij stil te staan en omdat we geen moeite doen om te begrijpen wat er gebeurd is. En dat we zeggen, oké, en nu gaan we het compleet anders doen. Maar goed, nu gaat dat wel op die manier lukken. Dat is toch mijn opinie. Know where we came from to understand why we're in this right now. We can't look away from that. We need to know the history. We need to know what happened and why did we give away our powers so easily. And this, what's happening right now? Why did this happen? What is going on? What is our share in that? What did we do as a collective that will let this happen? And he's talking about that the USA will fall first. And I do believe that we really have to watch what's happening in the politics in the USA. Het is duidelijk dat eerst de USA zal komen en dan gaat de rest van de wereld dat als voorbeeld volgen. Het zal niet altijd dan zo eenvoudig zijn. Het is zoals dat we
volop bezig zijn nu. En met dat ik ziek ben, ben ik er spijtig genoeg niet bij in Brussel vandaag. Ik heb gelukkig al wat filmpjes zien passeren en ook van mijn vrienden die daar zijn. Hebben ook al wat filmpjes doorgestuurd. Dus ik ben blij dat ik er toch met mijn hart volledig bij ben. Maar door mijn ziekte niet fysisch. Maar goed, wat dat we toch duidelijk zien is, aan de ene kant heb je het volk, niet alleen in België, nu gelukkig ook in België, maar in Nederland, in Frankrijk, in Italië, in Zwitserland, overal ter wereld, Australië, noem maar op, Canada, de Afrikaanse landen, overal ter wereld in feite staan de mensen op. Dus we hebben aan de ene kant van de sandwich in feite het volk, die dus dat toeneemt. Aan de andere kant hebben we in feite, zo doen, hebben we de alliantie, de Whiteheads, met Trump als, laten we zeggen, het gezicht erop. Maar dat is natuurlijk iets wereldwijd, met militairen en andere specialisten. En dan de kabal zit daar in het middenin en we doen er eigenlijk letterlijk en figuurlijk toe. En dan paf. En finito met de kaballo. En afgelopen met een uitgeroeid. En we gaan dan effectief naar de nieuwe wereld. Waar dat we dan keihard gaan moeten aan werken. Allen samen verbinden met elkaar. En keihard werken aan die nieuwe wereld die er in aantocht is. In America. And he's just talking that they're just letting this all, how to say, sort itself out. I do believe he doesn't talk about the Whiteheads or the military that's going on all around the world. He's talking about a scare event that's going to happen. I do believe that we are already seeing things in the media about that, about the things happening at Ukraine, Russia, and of course China and Taiwan. They really are. Ja, we hebben effectief, we zeggen, ja, er zijn geen oorlog, maar effectief wereldwijd zijn er enorme opbouwen. Ik heb dat ook in andere video's al naar voren gebracht. Een enorme opbouw van militaire machten. Bijvoorbeeld Oekraïne, wat ze van spreekt, maar ook aan de grens van Belarus met Polen zijn er dus Russische speciale troepen en andere troepen zich volledig aan het organiseren, met duizenden, tienduizenden in feite, met tanks en andere zaken. En dan heb je in feite inderdaad heel die situatie van Taiwan. Maar de Chinese zee, dat is inderdaad de CCP, want het is niet het Chinese volk, maar de CCP in feite. Maar ook inderdaad, zowel een aanval, wat er al van waar is, we weten niet. Het is heel moeilijk. Het is zoals we altijd zeggen, alles wordt weggedoken, zowel van de Whiteheads als van de Blackheads. Dus als gewone mensen moeten we eigenlijk echt proberen te raden en bepaalde zaken samen te brengen om toch een idee te hebben wat er nu toch op een of andere manier bezig is. Maar wat we ook zien is een opbouw van de boten, de US-vloten. En in feite, als je weet dat dus de broer van Michael Flynn de bevelhebber is daarover, dan weet je dat dat de goede kant is die daar aanwezig is. En je ziet daar ook de Japanners die daarin zitten, in die goede alliantie, de Australiërs, de militairen uiteraard. Dus er is daar heel veel bezig. Dan heb je natuurlijk ook nog de andere kant, dus Iran, Irak, dan Israël en zo verder, heel diene, laten we zeggen, wespennest, die daar ook weer volledig aan het roeren en aan het beroeren is. Dus er is heel veel opbouw van militaire machten overal ter wereld. Er is een buskruidvat die inderdaad met een kleine misstap zou kunnen ontploffen. Maar goed, de vraag is dat er dus heel veel waarheidszoekers stellen, is in feite is dat inderdaad het scare event, dus die in feite om de stuipen op het lijf te jagen van de nog niet wakkeren, en dan ook te zorgen dat de militairen overal ter wereld de macht kunnen overnemen, in feite tijdelijk. Maar dat het eigenlijk een scare event gaat zijn die zo echt is dat het effectief gaat gebeuren. Bijvoorbeeld nucleaire bommen die zullen gelost worden, maar die naderhand in de lucht terug tot ontploffing gebracht worden. Of andere zaken dat ze nodig hebben om in feite, laten we zeggen, letterlijk de boel over te nemen, de militairen. En dat het de reden is uiteraard dat ze dan wereldwijd kunnen ingrijpen. Of zal het effectief inderdaad de buiskruis zijn die ontploft en dat er eigenlijk een echte oorlog ontstaat? Ik denk het niet. Ik denk dat het inderdaad een scary event is waar dat Ilona over spreekt. How do you say this? Bringing forth this Third World War thing, they're really trying to push that, so then you know that that's what they're aiming at. Of course, they're trying to create chaos. That's what they do right now. Quite frankly, that's all they have. He also talked about Plan A, which I've mentioned before, that really Mrs. C, that was up against Mr. T.
Vooral als je nu vertelde, in feite gaan kijken naar een filmpje, dus van effectief David Nino Rodriguez met Juan Savin. Dus daar hoor je het rechtstreeks en dan ook rechtstreeks mijn opinies en mijn gevolgtrekkingen daaruit. Dus daar kun je best rechtstreeks dat filmpje gaan bekijken, mensen. And lost in 2016. Was supposed to win. It was really their plan. She was supposed to start a war that would collapse the USA. And then along the way they would have thrown out something similar to what we have right now and then keep people in for like years in very, very strict circumstances. So when finally the wasp sting, as I call it, would come out, everyone would be begging for it and it would be fully approved because then they would have waited for years. Was het plan A dat Juan Savin dan effectief na lange aandringen van David naar voren brengt. En daar heb ik ook al verschillende keer over gepraat. De bedoeling was dus na Obama 8 jaar dat er 8 jaar Hillary Clinton ging komen. Waar dat er dus een nucleaire oorlog ging zijn met Noord-Korea. Een effectieve nucleaire oorlog met overal hits ter wereld. Dus, en dan dus die elite, want dat zij zelf noemen zich elite, maar het zijn eigenlijk demonen, dan onder de grond gingen zitten in hun bunkers en in hun tunnels. En achter x aantal maanden, als dus het inderdaad de nucleaire zaken wat gedaald zijn, gingen ze naar boven komen en gingen ze naar kijken wie dat er nog leeft. En dan gingen ze inderdaad ook nog de virussen en dergelijke loslaten, de biowapens. En op die manier gingen ze inderdaad de depopulatie doen naar 500 miljoen, zolang dat er op de kitestone staat van Georgia. Dus die hele grote stenen in feite, die natuurstenen die daar staan in een bepaalde vorm. En dat was eigenlijk een plan, maar doordat Trump gekomen is, wat natuurlijk gevraagd door de alliantie, want de alliantie ging sowieso ingrijpen, de militairen, is dat eigenlijk allemaal doorbroken, dat plan. En ja, zitten we gelukkig in een heel andere situatie die zeer positief is. Positief, verkeerd woord van mij. Ja, maar in feite als je het vergelijkt met waar dat ze ons eigenlijk gingen insteken, als Hillary Clinton in 2016 eraan ging komen, dan waren we er waarschijnlijk al niet meer. Dus het ging inderdaad wel heel wat anders zijn. Moest Trump met de alliantie niet ingegrepen hebben in eind 2015, begin 2016. So everything would have been destroyed. All small businesses would have been destroyed. People would have lost jobs. Things would have just collapsed. So then they could have just, how do you say this, pick up the pieces and give this solution and of course go into this full control mode that they had in. Ja, en de overlevenden gingen dan eigenlijk, wat als de Ilona gaat uitleggen, die gingen dan de oplossing krijgen dat ze nu willen. You will own nothing and you will be very happy. Ze gingen dan ja, in een soort slavernij verder, zoals dat ze eigenlijk hun kippen zouden onderhouden of hun koeien, totdat ze ons niet meer nodig hebben en dan terug kunnen afslachten wanneer ze willen. Gingen ze ons op die manier eigenlijk behandelen. Eigenlijk. We worden nu eigenlijk al behandeld als slaven als je het kijkt, puur financieel en op andere niveaus. Maar dan ging het eigenlijk echt wel heel erg zijn als echt een superslaven. Mind and then everyone would have mandatory gotten the wasp sting. There was no way out of it and they probably would have placed military everywhere a while ago to make sure everything would have happened. But as we can see now, it's just falling apart. That plan is falling apart. So to me, that is a sure sign that they are not in control anymore. I still heel strong. Ja, inderdaad, ik heb dat ook al zoveel maal gezegd in feite. Hun plan is letterlijk in duigen gevallen zeg ik wel. Het is niet dat het in duigen valt, het is in duigen gevallen. En dat zie je aan de paniekvoetbal, dat ze overal doen ter wereld. Onlogische beslissingen, nu wel, nu niet, dat weer niet. Ze weten echt niet meer, hun kop is eraf. Ze lopen als een kip zonder kop rond, letterlijk. En dat zie je dus aan die beslissingen. Ze zijn niet meer akkoord met elkaar, ze bevechten elkaar, noem maar op. Dus ze zijn letterlijk in een vrije val aan het komen. En nu ziet dat er naar uit dat dat heel erg wordt. En dat is inderdaad zo. Ze proberen ons effectief mee te sleuren in een val. Maar in feite zijn ze echt letterlijk aan het vallen.
stories about people, no, this is according to their plan. This is not according to their plan. This was not their plan to begin with. They really are scrambling. You can just see it everywhere. And then in the media, we've got now more voices speaking out. Even in the Dutch media, we have people coming out that are comparable to the CDC or something like the, I think, I'm not sure what the group is called, that's about the emergencies that's placed when things are happening. But we have called the ONT, and we have someone working there now speaking out, saying that it really doesn't matter if you've gotten the wasping or not, because you're still can be contagious. So it's just how to say that, a fake safety. He mentioned actually, meneer Gommers. Ja, dan weten we natuurlijk dat de schorpioenensteek in feite er absoluut niet toe doet. Het is gewoon ons ongezond maken, ons vulligheid in ons lichaam schieten in feite. En het helpt niet, je hoort dat nu ook van de officiëlen, die zeggen ja, het helpt niet en misschien de booster wel. En nu nog een booster, het zal dat wel helpen, maar het gaat juist niet met alle mensen, vergeet dat, het gaat alleen maar meer en meer ongezond worden. Nee. Dus het helpt niet, het werkt niet, het houdt de besmettingen niet tegen. We moeten ook geen besmettingen tegenhouden de mensen. Zo hebben we al miljoenen jaren geleefd, we besmetten elkaar, daardoor creëren we antilichamen, immuniteit tegen bepaalde zaken en zo zijn we allemaal sterker. En op een bepaald moment gaan we dood. Ja, zo simpel is het. Dat is nu eenmaal wat het leven is. En we moeten wij niet allerlei zaken in ons lichaam laten spuiten, omdat dat zo gezegd dan anders zou zijn. Het gaat niet anders zijn, mensen. Zo werkt ons lichaam, zo werkt de mens, zo werken de wezens hier op aarde. We besmetten elkaar en daardoor creëren we antilichamen en worden we sterker, creëren we immuniteit. En de volgende keer dat die ziekte komt, zijn onze legers er tegen opgewassen en gaan ze ten aanval. So we've got people speaking out in the media. It's not a lot, but to be very honest, that's to me a clear sign that things are falling apart. We have in America more and more people coming out in the media. So much going on. So I do believe that this is really the sign that things are collapsing. They are collapsing in front of our eyes. He does mention that this is the show and enjoy the show. I've said before, I'm not enjoying this show. I do understand that it could have been a lot worse. People truly need to understand that, because I get a lot of questions. Well, why aren't the white hats stepping up? Why haven't they done something before this all happened and before all these people got the wasp sting? And it's very important to understand that we have free will. Kies nu een nieuwe beddengoed. Ja, het is belangrijk inderdaad dat we beseffen dat we moeten geduld hebben en dat we inderdaad geduld moeten hebben en alles komt goed in feite. Maar we altijd maar waarom doen ze dit niet, waarom doen ze dat niet, maar het komt mensen. Which means that we have to choose something. And even if we are choosing unconscious. Dat is waar, hè? Zelfs bepaalde zeggen, ja, maar Trump zegt van de inentingen en dit en dat. Oké, ja, Trump heeft dat misschien wel gezegd, maar het blijft toch vrij. Hij zegt toch ja of nee, of hij neemt ja of nee. Ja, maar werk op mijn werken. Ja, stop dan met dat werk. Er gaan andere zaken komen met mensen op de nieuwe wereld, nieuwe posities, zaken waar je nu zelfs niet kunt aan denken, gaan allemaal komen. Dus wees daar niet bang van. Nee? Ook met 5 keer een prijs gaan, en gaat dan even een paar jaar niet op reis. Wat is het probleem? Gaat dan hier gewandelen in de bossen of aan de zee of gelijk wat, of ga naar je familie. Verbind met elkaar, met vrienden, noem maar op. Er is geen enkele reden om te zeggen, ja, maar ja, die of die. Nee, je bent zelf de vrije wil, je bent een vrije arbiter. En je moet ook die vrije wil leren gebruiken en leren aanvaarden als je wilt naar de soevereine mens gaan en naar de soevereine wereld waar we naartoe gaan. Which many of us have done, that is still a choice that we've made. And I understand a lot of people like, well, if I'm unconscious or all these people have no idea what they're choosing, that's still a choice on an unconscious level. And you cannot force people. The black hats have taken over. They've really manipulated us purposely. It's a psychological warfare that's going on. And they've done this for centuries, trying to
spreekt hij dat honderden jaren is dat we gemanipuleerd worden door dus de zwarte krachten. Maar het gaat eigenlijk over duizenden jaren, mensen. Minimum 6000, maar volgens mij nog veel langer. Het heeft ook te maken met dus extraterresters, met dus buitenaardse wezens, maar die dus eigenlijk slechte buitenaardse wezens zijn, die hier ook inderdaad die slavernij in stand houden. Dus dat allemaal op zo'n hele lange termijn gepland wordt. Dat is, gewone mensen zouden dat niet kunnen. Er zitten daar heel andere krachten die erachter zitten, die dat samenhouden. Dus ja, het is iets van duizenden jaren dat we nu aan het opbouwen zijn, mensen. Build it in the image that they wanted. They really worked towards this plan A. So they had everything, all these puppets in their places, and they really were going for it. That's why you still see a lot of the plans kind of working out, but it's all watered down versions, and it's way ahead than what was planned. They still had things to sort through first before they were going to throw out this plan that's going on around the world right now. So they are in panic, they are in chaos themselves. So they're kind of hoping if they create chaos in the world, they can get away with it. They still believe, even though they know they lost, that they... Dat is lekker een dier, ik heb dat ook al verschillende malen gebruikt, dat beeld, maar ik blijf dat gebruiken omdat dat een heel goed beeld is. Als je een kat of een gekwetst dier in feite in de hoek drijft, kan je garanderen dat dier intern weet eigenlijk al dat hij waarschijnlijk verloren is, of heel zeker verloren is, want er staan misschien 10 mensen rond hem met messen en geweren of noem maar op. Maar je kan nog altijd gevaarlijk, je gaat nog altijd ervoor gaan in feite om zijn leven te redden. En je gaat ervoor gaan om toch nog kwetsuren uit te delen, niet tegenstaande. En dat is juist hetgeen wat eigenlijk de kabal, de zwarte kracht ook nog altijd doen. Ze gaan er nog altijd voor, tot op het einde, maar eigenlijk zijn ze al gewoon verloren. Je ziet dat aan de paniekvoetbal dat ze doen. They could somehow get away with it, and some of them are just going to fight till the end. So we have to be prepared for that. But it's very important, we have a free will, and the Black Hats took pretty much our free will, sort of speaking, kind of trembled along, on top of it, and it just took away. And that's why the spiritual world is reacting right now, because this needs to end. This can go on longer than it has, and it's time that we need to step into our authority. Like I've said before, that's our part. It's not that we need to sit back and wait for the White Hat. We moeten inderdaad nu stoppen met te denken dat ze ons gaan komen helpen, mensen. Ze gaan ons komen helpen. De alliantie is volop bezig wereldwijd met van anders alleen kunnen we dat niet, het volk. Zoals ik zeg, met Mozambique, het volk aan de ene kant, aan de andere kant. Maar we moeten inderdaad in onze soevereiniteit gaan staan. Dat wil zeggen, we moeten niet altijd maar gaan denken, ja, horeca moet open blijven. Je moet er staan, je moet mensen binnenlaten. Je moet er tegen geen discriminatie, al dat soort zaken. Dat ligt bij ons. Dus het feit dat er nog zoveel zijn die daaraan meewerken, is het feit dat we nog altijd niet klaar zijn. We zijn nog altijd niet in onze soevereiniteit aan het komen. Dus dan, het is, maar waarom? Maar inderdaad, het zijn wij de wakkeren die natuurlijk graag zouden hebben, maar de alliantie bekijkt dat op zijn totaliteit. Zijn we er klaar voor de nieuwe wereld? En ze zien dat er nog te veel zijn in feite die nog niet wakker zijn. Dus ze gaan nog verder hele zware dingen op ons duwen, zodat dat zelfs de meest gehypnotiseerden in feite toch zullen wakker komen. Has to take care of everything. We need to step up. We need to make sure that this doesn't happen again. Never again. So we need to see what is going on. That's why truth will come out. People will need to see the truth, because then they can make true choices. And still there'll be people that will not be able to handle it. People who will choose to leave the earth plane for whatever reason. Soul contracts, doesn't matter. But it's very important to understand that the White Hats couldn't just step in, because first of all, if they've stepped in sooner, and we still have to wait till they're already stepping in, but we have to wait till we truly see it in the world around us. If they stepped in too soon, it would have led to civil war, to chaos. You have to understand that. They are taking the road that takes the least victims. People don't truly understand. They're like, well, if they've stepped up, then everything would have been fine. Nu bevestigt Ilona perfect eigenlijk wat ik ook zeg. Dus de White Hats, eigenlijk de witte krachten, de alliantie kan niet sneller ingrijpen, want er zullen in bepaalde omgevingen, zeker in de USA, maar ook in andere dingen, zonder hele zware burgeroorlogen ontstaan. En dat is natuurlijk wat de kabal nodig heeft. Dus we zullen dan weer geen stap verder zijn. Dus de
de Whiteheads, de alliantie, bekijk het, wacht af. Maar het is vooral belangrijk dat ze zien dat er meer en meer mensen inderdaad uit hun hypnose stappen. En ze wachten op dat cruciaal niveau in feite dat er moet zijn. En dan gaan ze inderdaad keihard ingrijpen. Zeg maar gerust. Fine, we would have known, other people would have known, but people, they're trying to wake up as many people as possible to avoid this civil war, because if that happens, a lot more people would die. You have to understand that, and that's happening all around the world. First of all, the black hats could use that to hide underneath, of course, in their tunnels and in their cities underneath the earth, underneath the ground. They could have just stayed away, just watched what happened. They would have just been laughing all the way to the bank, so to speak. I think that's the saying. They would have just waited till everyone was just pretty much eating themselves. Because that's what happens in a civil war. You get all these factions against each other, and they're not watching or paying attention anymore to the faction who's actually responsible for the entire mess. So they would have just left and just waited what was left. Ja, dat is perfect wat Ilona zei. Dus de kabal, de zwarte krachten, zouden dat fantastisch vinden. Iedereen zou iedereen bevechten in feite. Zoals nu bijvoorbeeld de niet-ingeënten met de ingeënten. Dat hebben ze natuurlijk graag. Dus dat ze nodig hebben dat we niet verbinden met elkaar. Dus dat wij moeten juist het omgekeerd doen. Wij moeten verbinden met iedereen en niet geen tweestrijd maken van je bent dit of je bent dat of je bent een schaap of je bent geen schaap, je bent dit. Nee, we zijn allemaal gehypnotiseerde mensen geweest. Of nog altijd in feite. En we moeten samen eruit komen. Dus dat is zeer, zeer belangrijk. En moest het omgekeerde gebeuren, zouden zij inderdaad gewoon wachten. Ze zouden in feite daar perfect gebruik van maken van onze tweestrijd. En naderhand, als wij elkaar bij manier van spreken uitgemoord hebben, zouden zij komen met de oplossing en zouden zij in feite niet meer in fout zijn. Dus dat mogen we absoluut niet doen. When they've gotten up maybe in a few years and to see what was going on and then... Wist je dat je met een online programma over rouwen, kippen houden of borduren duizenden euro's per maand... How do you say this? Restart their agendas again. So you have to understand they couldn't have stepped in sooner. We had to be ready. I do believe that we are pretty much on the verge or already, they're already starting, that we are pretty much at the point that there are enough people awake or enough people that will be able to handle the truth. But ultimately, it is still our free choice how we're going to deal with this. They don't want to push their agenda onto us, because then they're also doing the same thing the black hats have done. And we're not going to... Wij moeten er inderdaad letterlijk en figuurlijk klaar voor zijn, mensen. Dus niet zitten zagen als ze nog niet ingegrepen hebben, de alliantie. Ze grijpen er op volle bak in, zijn maar gerust achter de schermen. Nee, maar het officiële dat we willen zien, dat ze inderdaad de straat op komen en dus al die overheden arresteren en dergelijke. Dat gaat maar gebeuren als ze zien dat we er effectief klaar voor zijn als mensen. Wake up, if someone else does it for us, then we still don't know how to step into our own authority. They stepped in sooner. A lot of people would have just waited. Oh, we get a new system. Oh, great. Well, we can really trust our government. See, they're doing it all for us. We need to step away from that. That's really what this Great Awakening is about, is waking up that we really need to step into our powers. We can't wait for other people to do that for us. And if the white hats would have done that too soon, then we'll be stuck with these entire groups of people who still haven't learned anything and will still manifest unconsciously. So it would have taken so much time to get the programming out of them, and a lot of them would have resisted. And like I said, we would have most likely... Inderdaad, het is daarvoor dat de alliantie eigenlijk maar wacht. En natuurlijk voor ons, de wakkere zielen onder ons, is dat natuurlijk heel moeilijk. Want we zien wat er allemaal gebeurt en we zouden het eigenlijk al wel een gisteren zien gebeurd hebben. En ja, zeker niet morgen, liefst nog vandaag. Maar goed, ze heeft daar gelijk in, en dat is ook mijn visie, dat als er te veel groepen zijn die nog niet klaar zijn ervoor of die nog niet wakker geschud zijn, dan gaan ze dus verder gaan met ons het moeilijk te maken eigenlijk. Zodanig dat er inderdaad meer en meer mensen uit hun hypnose stappen. En dat is absoluut nodig, anders gaat gewoon een spelletje en achteraf gewoon in 10 jaar gewoon weer beginnen. Ended up in a global civil war in all kinds of countries, it would have been a mess.
So I just want to mention that, and I see I'm talking way too much, but this to me is important. So I'm just going to take a look at the energies right now. It's full moon in Taurus. There is a partial, how do you say that, moon eclipse. So ik ga het hierbij laten, mensen. Dus ik ga zoals altijd dan de link naar het rechtstreekse videootje van Ilona Ware Kracht uiteraard onder de video plaatsen. Maar hier zou ik het willen bijlaten voor dat filmpje. Ik denk dat ze alles gezegd heeft dat ik ook wilde naar jullie brengen in feite. Dus de boodschappen zitten er allemaal in verweven. Willen jullie gaan kijken wat ze met de kaarten doet? Wel ja, ga gewoon rustig zelf van kijken. Vergeet niet mensen een duimpje te plaatsen als je vindt dat het goed is wat we doen voor jullie. Veel delen mensen, veel delen met elkaar. Zodat andere mensen ook de boodschappen doorkrijgen. Veel subscriben, onderschrijven, het abonnement nemen kost toch niks. Dus doe dat alsjeblieft mensen, dat we op een bepaald moment naar dat live systeem kunnen gaan. Die ons inderdaad in een heel andere, ik kan zeggen, een relatie kunnen brengen met elkaar. Oké, dank u wel en tot het volgende filmpje. Dag.